Tijd voor het weekoverzicht van het Zeeuwse nieuws van deze afgelopen week. Een week die gedomineerd werd door het verschrikkelijke nieuws over de dood van de 4-jarige kleuter Dien, die in Zeeland werd gevonden. Maar er was ook ander nieuws. Kijk mee, van dag tot dag. Het plan van de provincie om bussen voortaan alleen nog maar aan de randen van dorpen te laten stoppen en het vervoer naar die haltes over te laten nemen door deelauto's en fietsen, dat is niet haalbaar. Dat zegt de voormalige directeur van een gemeentelijke vervoerscentrale Zeeland, Simon van Hoeven. In het verleden is er volgens hem al geëxperimenteerd met dit soort plannen, maar het was geen succes. Simon van Hoeven stond tot eind 2020 aan het hoofd van de gemeentelijke vervoerscentrale Zeeland BV, waar tot nu toe al het kleinschalige vervoer geregeld wordt. Hij is kritisch op een aantal punten van het plan. Bijvoorbeeld over de deelauto's en de deelfietsen die er onderdeel van uitmaken. We zijn in 2011 en in 2012 zijn we al met deelmobiliteit begonnen. Mensen die hun auto hadden en die altijd niet gebruikten om die te laten delen door anderen. Er is heel veel tijd en geld in gestopt. Op een gegeven moment was het dus zo dat er dus wel veel mensen waren die dus een auto ter beschikking wilden stellen. Maar we hadden geen mensen die gebruik van die deelauto wilden maken. Volgens Van Hoeven zouden deelauto's en fietsen wellicht nog in de Zeeuwse steden kunnen werken, maar niet daarbuiten. Wil je dus van een deelauto gebruiken, ja, je woont maar net als ik hier midden in de polder woon, dan moet je toch weer op een fiets en dan moet je daar toch weer naartoe rijden. Dus nee, niet praktisch. Wat volgens hem ook niet praktisch is de besteltijd van bijvoorbeeld een buurtbus of haltetaxi. Hoewel het provinciebestuur hoopt dat binnen een uur te kunnen regelen, stelt Van Hoeven op basis van zijn ervaringen dat dat erg lastig wordt. Stel voor, u belt naar de centrale in Terneuzen voor een haltetaxi, of hoe we dat product dan gaan noemen. En dan zou eigenlijk de telefonist, of wie het dan ook is, moeten gaan kijken waar er een taxi zit. Ja, en dat is ook niet realiseerd. Dat kan wel, maar dan moet het aantal telefonisten die er dan zitten, ja, die moeten dan wel vertienvoudigd worden, denk ik. Want daar heb je allemaal te veel tijd voor nodig. En de vraag is of dat kan voor het totale budget van 30 miljoen euro. Toch ziet Van Hoeven wel kansen om het plan te laten slagen, mits de centrale, waar al het vervoer straks geregeld wordt, goed wordt ingericht. Maak dus gebruik van de vervoerscentrale in Terneuzen. Zeker voor het praktijkgebeuren. Of je dan het beleid, of je dat daar ook neer moet leggen, dat weet ik niet zozeer. Want die vervoerscentrale is echt een praktijkgebeuren. We kunnen allerlei beleid opstellen, maar de praktijk haalt de beleid dikwijls in. Dus de mobiliteitscentrale moet niet een apparaat vol ambtenaren worden? Nee, als het dat gaat worden, dan gaat het kapot. 8 op de 10 Nederlanders is van plan dit jaar op vakantie te gaan. En de meeste van hen die willen dat doen in eigen land. En dan is Zeeland een van de 4 populairste provincies. Dat blijkt uit onderzoek van de ANWB. Naast Zeeland zijn Limburg, Gelderland en Drenthe populaire bestemmingen. Bij het uitzoeken van een bestemming spelen rust en natuur een rol. De Tour de France komt nog een keer naar Zeeland. Daar is gedeputeerde Johannes de Bat zeker van. De vraag is alleen wanneer. De provincie hoopt op 2024 of 2025. Want dan komt de grootste wielerwedstrijd ter wereld wellicht weer naar Nederland. Rotterdam en Den Haag hebben zich kandidaat gesteld voor de start. En Zeeland hoopt daarvan te profiteren. Eind november werd duidelijk dat Zeeland zich officieel kandidaat stelt voor een rit in de Tour de France. Een bericht van bijna 2 maanden geleden. Wat is er daarna gebeurd? De brief is verstuurd. Ik neem aan dat die is aangekomen op het hoofdkantoor van de ASO in Parijs. En daarna is er nog niks gebeurd. Dus wij wachten af wat die reactie wordt. De Tour kwam de afgelopen jaren 2 keer naar onze provincie. In 2010 reden de renners van Rotterdam naar Brussel een flink aantal kilometers door onze provincie. En in 2015, 7 jaar geleden inmiddels, was de finish van de tweede etappe op Neeltje Jans. De Tour de France is een wereldwijd fietsevenement met groot aanzien. Het Zeeuwse bedrijfsleven heeft in 2015 ook heel erg het binnenhalen van die etappe ondersteund. En nu ook weer zegt juist het bedrijfsleven van provincie, als je Zeeland op de kaart wil zetten, is zo'n toeretappe daar echt een goed instrument in. En eigenlijk haken wij daarop aan. Entrez, ah il est là, bonjour, ça va bien? Zeeland probeert al enkele jaren om de Tourwinnaar hier te halen. Samen met het bedrijfsleven dus, dat meebetaalt aan de komst van de Tour. Net als in 2015, want er is al enkele jaren een sponsorstichting. Wat het nu zou kosten is nog niet duidelijk volgens de Bat. En de vraag is ook, hoe groot is de kans dat de Tour weer komt?
Die kans zou je bijna kunnen zeggen, die is 50%, namelijk ja of nee. Maar zo werkt het natuurlijk niet. De kans is wel ietsje groter en dat heeft te maken met 2015. In 2015 heeft de directeur van de Tour de France gezegd, dit was een succes. Ik zou dat graag willen herhalen en dan ook iets meer kilometers in Zeeland doen. À ta santé. À la Zélande. Dus er ligt een belofte dat ze een keer terug gaan komen. Maar we weten ook dat dat dan echt een aantal jaar kan duren. En ja, aangezien Rotterdam zich nu kandidaat heeft gesteld samen met Den Haag, wordt die kans weer wel ietsje groter. Le village du Tour de France, mesdames et messieurs, pour cette belle étape. Het is een kans, het is hoop, het is een verwachting, het is een belofte, het is van alles. En voorlopig is dat ook waar we staan. De politie heeft dinsdag de hele dag onderzoek gedaan op Neeltje Jans en in Koudekerke in de zaak van de 4-jarige Dien. De kleuter werd maandagavond dood aangetroffen op Neeltje Jans, nadat hij vanuit het Belgische Sint-Niklaas was meegenomen door zijn oppas, een 34-jarige verdachte. Verdriet en ongeloof na de vondst van het lichaam van de 4-jarige Dien gisteravond bij Neeltje Jans. De 34-jarige verdachte werd gisteren aangehouden in Meerkerk bij Utrecht, in het midden van het land, en leidde de politie naar Neeltje Jans. De verdachte zat eerder 10 jaar in de cel voor de dodelijke mishandeling van een 2-jarig jongetje. Dien is niet het eigen kind van de verdachte, maar het zoontje van een vriendin. En hij paste regelmatig op. Dien logeerde ook vorige week bij de verdachte, toen zijn moeder naar het ziekenhuis moest. De man bleek er woensdag met de jongen vandoor te zijn gegaan. Het is niet duidelijk of de moeder op de hoogte was van de eerdere veroordeling van de man. Na de verdwijning uit Sint-Niklaas zou de verdachte in Koudekerke zijn geweest, reden om ook daar de hele dag onderzoek te doen. Er is een team van 20 rechercheurs geformeerd dat zich met de zaak bezighoudt. De politie is op zoek naar camerabeelden van mensen die deze auto van de 34-jarige verdachte mogelijk hebben zien rijden. De verdachte zou vorig weekend onder meer in Vlissingen, Koudekerke en Middelburg geweest zijn, voordat hij het lichaam bij Neeltje Jans achterliet. Het is niet duidelijk of Dien al die tijd bij hem is geweest. En ook de vriendin van de verdachte is deze week aangehouden vanwege mogelijke betrokkenheid bij de zaak. Het Reinaert College in Hulst stuurde deze week alle leerlingen naar huis vanwege coronabesmettingen. Alle klassen moesten thuis in quarantaine. En daarom deze week lege gangen en klassen. Alleen docenten waren nog aanwezig voor online les. Het was een zware domper voor de rector. Ik kom hier vanmorgen aan en ik kom bij een leeg gebouw en ik zie wat collega's. En het is leeg en een school zonder kinderen is geen school. De school kon niet anders omdat in bijna iedere klas 3 of meer besmette jongeren zaten. Waar de corona-uitbraak op de school vandaan kwam, dat wist de rector niet. Ik hoop dat deze wake-up call hier, terwijl we dachten toch veilig te zijn, dat het bewustzijn en het besef een beetje terugkomt. We moeten gewoon opnieuw weer even allemaal ons best doen om onze pootje aan de regels te houden. En meer scholen melden deze week dat ze hele klassen vanwege corona naar huis moesten sturen. Het Reinaert College hoopt aanstaande dinsdag weer open te kunnen gaan. Op het terrein van het asielzoekerscentrum aan de Laurens Thomasweg in Middelburg is dinsdagochtend een man gewond geraakt bij een steekpartij. Het zou gaan om een ruzie tussen 2 inwoners van het AZC, maar de aanleiding is niet duidelijk. Het slachtoffer zou met een mes in zijn zij zijn geraakt. Hij is door ambulancepersoneel behandeld aan de steekwond, maar hij hoefde niet naar het ziekenhuis. Restaurant Mijn Liefste in Wolfhartsdijk verplaatst de keuken voor 8 dagen naar restaurant The Jane in Antwerpen. Het gaat hier om een pop-up restaurant in de Upper Room Bar. Omdat de horeca in Nederland nog steeds dicht is, kiest chef-kok Thijs Mijn Liefste nu voor dit tijdelijke concept, zodat hij in ieder geval wat zekerheid heeft. 350 mensen konden zich aanmelden voor een lunch of diner van Mijn Liefste in The Jane. Na een dag waren alle plekken al bezet. Een knipbeurt op het podium of een yogales tussen de schilderijen. Dat was woensdag allemaal mogelijk door de protestactie van de culturele sector, die een vuist wil maken tegen de gedwongen sluiting. Meerdere Zeeuwse musea deden mee aan de actie en ook het CCXL-theater in Vlissingen ging open, met kapperstoelen op het podium. Nou ja, we vonden het een heel mooi initiatief wat vanuit het landelijk theaterwereld eigenlijk is genomen. En wij hebben zondag gezegd van nou weet je wat, wij gaan hier in Zeeland ook meedoen. Mensen kunnen geknipt en gekapt worden en ondertussen vinden er optredens plaats. In het Warenhuismuseum in Axel werd niet rondgekeken zoals gewoonlijk, maar lagen de bezoekers op een matje voor een yogales. Sportscholen zijn open, we mogen ons haar mooi laten doen. Maar cultuur blijkt de afgelopen jaren
afgebouwd te worden. Wat willen jullie bereiken met deze actie? Nou, eigenlijk gewoon aandacht vragen voor de cultuursector. Zorgen dat, ook laten weten dat wij veilig open kunnen. Dat we veel moois te bieden hebben. En dat mensen ook echt behoefte hebben aan cultuur. En dat de cultuur toch nog eigenlijk altijd een onderschoven kindje is. En het belang daarvan niet zo goed wordt ingezien. Een inwoner van Hoofdplaat is in de nacht van dinsdag op woensdag omgekomen bij een brand in zijn woning. Rond 12:30 s'nachts werd de brand gemeld door omwonenden. 3 kwartier later vond de brandweer de man in de woning. Hij werd uit het huis gehaald, maar overleed ter plekke. Het is niet duidelijk waardoor de brand was veroorzaakt. Opvallend genoeg werd woensdagmorgen opnieuw brand ontdekt in dezelfde woning. Na een paar uur kon het zijn brandmeester worden gegeven. Bij een botsing in Hulst is een fietser om het leven gekomen. Een 63-jarige man uit Hulst. Op de Veldstraat werd hij aangereden door een auto. De politie onderzoekt wat er precies gebeurd is. Daarvoor zijn de auto en de fiets in beslag genomen. In de auto reed een 43-jarige man uit België. De 5e coronagolf zorgt in de hele zorgsector voor aanhoudende besmettingen. En ook voor een hoge werkdruk, zo ook in de gehandicaptenzorg. Na bijna 2 jaar en een aantal besmettingsgolven verder is deze 5e golf voor zowel cliënten als medewerkers een uitputtingsslag. Woongroep De Nieuwe Haven in Vlissingen. Opnieuw moeten medewerkers in volle beschermende uitrusting. Hoe vaak kleed je je nou om per dag? Het ligt eraan in een dienst. Zeker wel 5 keer. Hallo! Bij elke besmetting moeten ook medebewoners getest en in quarantaine. Dat trekt inmiddels een zware wissel. Het in en uit quarantaine is behoorlijk verwarrend. Dan weer in quarantaine, dan weer uit quarantaine. Moeilijke tijd. Een moeilijke tijd. Want het duurt te lang. Oh, wel. Ja. Al is iedereen nog zo voorzichtig en gelden er strenge omgangsregelingen. Besmettingen zijn moeilijk buiten de deur te houden. Het kan zomaar elk moment gebeuren dat er een bewoner contact met iemand met corona heeft gehad. Of dat er een collega besmet is geraakt, wat we horen. Van daaruit gaan we kijken wie moet er getest worden. Hoe gaan we handelen? Zo vaak. Hou op. Zo vaak. Dan word je helemaal ziek van. En dat maakt mij ook wel nerveus. Als ik het maar niet krijg. Of als niemand anders het maar krijgt. Voor het personeel is de werkdruk aanhoudend hoog. Er is al een personeelstekort en daar komt de uitval van zieke collega's nog eens bovenop. Manager Maartje van der Plas moet zelf vaak op de werkvloer bijspringen. Roosters rondbreien is heel erg lastig. De spanning en angst die komt kijken bij weer nieuwe besmettingen of mogelijke besmettingen. En sowieso gewoon het mentale stuk voor mensen, zowel voor de medewerkers als voor cliënten, is gewoon iets wat heel ingewikkeld is op dit moment. Het maakt mij persoonlijk een beetje moedeloos. Wanneer houdt het op? Voor de corona was ik altijd vrolijk, lachte ik voortdurend. Nu zit het boze en het huilen mij nader. Het aantal besmettingen vandaag bij de 3 grote gehandicaptenorganisaties in Zeeland valt mee. 5 cliënten zitten in isolatie en 55 medewerkers zijn uitgevallen en zitten in quarantaine. Dat is wel eens erger geweest, maar elke besmetting hakt er weer in. En met de oplopende besmettingsaantallen en het oplopende ziekteverzuim komen er spannende weken aan. Bij voetbalclub Jong Ambon in Middelburg is donderdagmiddag een afscheidsbijeenkomst gehouden voor de 15-jarige Tim. De jongen die vorige week overleed na een steekpartij. Tim van der Steen was een enthousiast lid van Jong Ambon. Ruim 100 mensen hebben de afscheidsbijeenkomst voor Tim bezocht op het terrein van zijn voetbalclub Jong Ambon in Middelburg. Herinneringen werden gedeeld, afscheid werd er genomen, muziek werd er gedraaid.
En de foto's van Tim waren te zien op tv-schermen aan de wanden. Daarna werd er een laatste groet gebracht aan Tim. Een erehaag uit respect. Het was heel indrukwekkend, echt heel indrukwekkend. Ja, we hebben het als team ook gewoon iets proberen wat moois van te maken. En ja, weet je, er zijn eigenlijk geen woorden voor, want het is iets wat eigenlijk niet had moeten gebeuren. Maar ja, het is helaas zoals het is. Hij blijft denk ik altijd een soort van onderdeel van jullie team. Sowieso. Dat hebben we ook in de speech aangegeven die wij als JO15 hebben gegeven net. Bij elke doelpunt die wij straks dit seizoen gaan maken, zullen we gewoon aan hem denken. En zullen we het met hem in onze gedachten zullen we het vieren. Loop niet met messen op straat rond. Loop niet met wapens rond. Het is niet stoer, want nu iedereen heeft verdriet. 15-jarige jongen die nog heel zijn leven voor zich had. De uitvaart van Tim heeft in besloten kring plaatsgevonden. De rechtbank in Middelburg heeft een 28-jarige Domburger tot 2,5 jaar cel veroordeeld voor het neerschieten van de 21-jarige Kersban uit Middelburg. Ook moet de man bijna 3 ton aan schadevergoeding betalen. Kersban werd in augustus 2020 door de man in haar hoofd geschoten en zit sindsdien in een rolstoel. Er was 12 jaar cel geëist en de familie is verbijsterd over de veel lagere uitspraak. Ongeloof. Ongeloof, men is verbijsterd over deze uitspraak. Er zijn werkelijk geen woorden voor. De familie had dit niet zien aankomen. Dat wat er gebeurd is, dat een meisje door haar hoofd geschoten wordt en dat er dan vervolgens 30 maanden wordt opgelegd. Alsof het leven eigenlijk niets waard is en zo voelt de familie dat ook. Kersban heeft lang in coma gelegen en kon niet gelijk een verklaring geven. En daarna kon ze zich niet zoveel herinneren. Maar uiteindelijk wel dat er een conflict was. Maar voor dat verhaal is geen bewijs gevonden volgens de rechtbank. En voor het verhaal van de verdachte, dat hij het wapen schoonmaakte en dat het toen per ongeluk afging, daarvoor zijn wel bewijzen. De rechtbank heeft gezien dat de verklaring van verdachte wel wordt ondersteund door bepaalde gegevens, zoals de zoekopdracht in de telefoon, waarin gezocht is naar het schoonmaken van een wapen. Er is ook gebleken dat het wapen inderdaad problemen had. Het was roestig en als je de slede naar achteren haalde, dan bleef die slede haken. Dat is net als verdachte heeft gezegd. Dan wordt de verklaring van de verdachte daardoor wel ondersteund. De familie van Kersban heeft laten weten te hopen dat het Openbaar Ministerie in beroep gaat tegen de uitspraak van de rechtbank. En het is een begrip in de omgeving. De cafetaria van John en Marjan van Hummel uit Koudekerke. Maar na 46 jaar stoppen ze ermee. Op de duur, je raakt ouder en je ziet toch dat het allemaal wat langzamer gaat. En die tijd die we dan nog hebben, die willen we ook nog wel op een leuke manier gaan besteden. Dus ja, op een gegeven moment een keer gezegd van nou, het is mooi geweest en we gaan kijken of we een opvolger kunnen vinden. We hebben hard gewerkt en ja, heel veel mensen gezien, veel levenservaring opgedaan. En het is een mooie tijd geweest. Ik kan het wel met een gerust hart achter me laten. Het meeste ga ik missen zijn ja, mijn klanten. Ik ben iemand die ook graag een praatje maakt. Ik bedoel, ik heb hier mijn vrouw leren kennen. Het is van mij, het hoort bij mij. En 46 jaar de deur open gedaan. Ja, en nu komt de tijd, dan ga ik de deur definitief op slot draaien wat dat betreft. Althans voor ons. 12 februari is de laatste dag van John's frituurshop. En tot zover dit weekoverzicht. Zometeen weer het actuele nieuws van deze zaterdag. En dan is er natuurlijk ook nog altijd onze app en onze website voor het laatste nieuws in Zeeland. Een hele fijne zaterdagavond.